Hey, wil je op woensdag om 11:30 samen lunchen? Ja, tuurlijk. 11:30. 11:30. Ja? Oké, is goed. Oké, tot woensdag. Waar blijft die nou? Mijn horloge. Mag ik iets vragen, meneer? Ja, natuurlijk. Hoe laat is het? Het is 7 voor half 1. 1:30? 7 voor 1:30? Oh shit, ik ben te laat. Dankjewel, meneer. Doei. Ja. Hallo, Dutchies to be. Vandaag gaan we klok kijken. We gaan leren over de tijd. Dus hoe zeg je hoe laat het is? En misschien heb je ook de ervaring, zoals Hani in de intro, dat je soms echt geen idee hebt van hoe wij nou precies zeggen hoe laat het is. En dat je dus ook net als hij kan denken dat 11:30 12:30 is. Zoals in het Engels en in heel veel andere talen. Maar nee, in het Nederlands is het allemaal een beetje anders. En volgens mij is het hetzelfde als in het Duits en in het Deens. En misschien ook in andere talen, dat weet ik niet. Dus als het in jouw taal precies hetzelfde is als in het Nederlands, vertel me dit dan in de reacties. Ik ga jullie ook vertellen welke preposities wij gebruiken. En dan gaat het om de tijd, maar ook bijvoorbeeld over dagen, weken, seizoenen en jaren. Dus aan het eind geef ik nog een aantal voorbeelden en vertel ik jullie welke preposities wij gebruiken. Maar, nee, niet zo. Zo. Maar ik wil beginnen met deze fantastische mooie klok. En die klok komt uit dit spel, hoe kinderen leren hoe laat het is. Dus wij gaan nu ook deze manier gebruiken om te zeggen hoe laat het is. Oké, laten we beginnen met hier. Het is hier 9 uur. Als het een heel uur is, dan zeg je alleen het is 9 uur. En dit gaat vanaf 1 tot 12, maar wij schrijven van 0000 tot 23:59, de militaire tijden. Dus als het bijvoorbeeld 4 uur 's middags is, dan schrijven wij 16. Het is 16 uur, dat is wat wij schrijven. Maar we zeggen het is 4 uur 's middags. En anders is het 4 uur 's nachts. En met de eerste, met 9 uur, dan kan het 9 uur 's ochtends zijn of 9 uur 's avonds. Nu zijn we een half uur later. 30 minuten is een half uur. En dit noemen wij 9:30, niet 8:30. In het Engels zou je zeggen 9:30. Letterlijk is dat dan 9:30. Maar nee, dit is 9:30. Dus eigenlijk indirect is dit een half uur voor 10. Maar we zeggen niet voor. Dus het is alleen 9:30. En dit is dus in het begin misschien een beetje moeilijk en verwarrend
als je gaat leren hoe wij de tijd zeggen. En dit kan dus 9:30 ochtends zijn, zoals het nu bijvoorbeeld, of nu is het 9:30 s'avonds. Nu wil ik 15 minuten terug. Dit is 15 minuten over 9. Wij noemen dit ook 9:15. Dus niet 9:15. 9:15. 15 minuten is een kwartier. Maar met de tijd zeg je dus 9:15. En dit is dan 9:15. 9:15. Nu de volgende stap. En ik ga dat zonder dit klokje doen, want het is leuk, maar een beetje irritant. We hebben 9 uur gehad en 9:30. En ook 9:15 en 9:15. Nu gaan we tellen vanaf 9 tot 9:15. En je zegt dan elke keer, bijvoorbeeld, het is 9:03. Het is 9:10. Al die minuten zijn over tot en met 9:15. Aan de andere kant, tussen 9:15 en 10 uur zeg je elke keer voor. Dus 9:15, 9:10, 9:03. Deze zijn makkelijk. Nu gaan we naar de onderkant van de klok. En dan moet je denken, oké, het is 9:30. Alles tussen 9:15 en 9:30. Dan bereken je met fantastische wiskunde. So you have to calculate with your best mathematics skills ever. Hoeveel minuten het is voor 9:30. Dus als je bijvoorbeeld hebt 9:20, dan is dat 10 minuten voor 9:30. Ja. Of zoals in de intro, Hani vroeg hoe laat het was en Basil zei: Het is 1:07. Het is 1:07. En hoe schrijf je dat? 12:23. Dat is namelijk 7 minuten voor 9:30. Ja. En als je dan vanaf 9:30 tot 9:15 telt, die minuten moet je elke keer bedenken, hoeveel minuten is het over 9:30? Dus, bijvoorbeeld, 9:35 is 5 minuten over 9:30. Of 9:42. Het is 12 minuten over 9:30. En dan zeggen we het nog sneller. Het is 12 over 9:30. Niet eens meer, het is 12 minuten over 9:30. Het is 12 over 9:30. Of zoals in de intro, het is 1:07. Dus als je dit hoort, kan ik goed begrijpen dat je echt... Wat? Nou, dat is bijna klaar. Dit was de theorie over het klokkijken. Nu denk ik dat dit misschien even best wel iets nieuws voor je is. Behalve als je Duits bent en misschien dus in jouw taal precies op dezelfde manier de tijd zegt. Als dat niet zo is en je wilt hiermee oefenen, dan kan dat. Want dit is een les die hoort bij de online beginnerscursus en die is in mijn online school. En je kunt de link in de beschrijving vinden. Dit is les nummer 17. Er zijn in totaal 25 lessen. Nu als laatste wilde ik nog vertellen hoe wij de 3 preposities gebruiken. We hebben om. En dat is alleen voor een tijd. We spreken af om 11:45. Dan hebben we op. En die gebruiken wij voor dagen of data. Dus bijvoorbeeld, wij spreken af op maandag. Of ik ben geboren op 16 augustus. En dan hebben we in. En die wordt voor bijna alle overige dingen gebruikt. Bijvoorbeeld voor een week, voor een seizoen, voor een maand, voor een jaar. Bijvoorbeeld, de cursus begint in week 7.
Ik ben jarig in augustus. In de lente ga ik met vakantie. Of in 2021 wil ik graag verhuizen. Dan als huiswerk hier. Hoe laat is het nu bij jullie op dit moment? Kijk naar jouw klok. En schrijf op, niet in cijfers, maar met woorden, hoe laat het is. Dus bij mij, het is ongeveer 5:07 'smiddags. Dus schrijf ook in de reacties hoe laat het nu is bij jou. En dan wens ik jullie allemaal nog een fantastische dag. Ik zie je in mijn volgende video. En tot gauw. Doei! Sorry schat, ik ben te laat.